Ja, we hebben inderdaad in de afgelopen 3 weken hebben wij onderzoek gedaan naar het voorkomen van long covid. Dus langdurige klachten na een corona-infectie. En we hebben een hele hoge respons. Dus bijna 500 patiënten hebben aan ons onderzoek meegedaan. En iets minder dan 100 patiënten die geen corona hebben gehad, hebben aan ons onderzoek meegedaan. De mensen voelden zich goed gehoord, vonden het fijn om hun verhaal te doen. En we gaan in de komende maanden natuurlijk kijken wat het onderzoek heeft opgeleverd. Is er al een overzicht van welke de meeste klachten waren? Nee, dat weten we helaas nog niet. We hebben wel de indruk dat ongeveer 1 op de 4 of 1 op de 3 patiënten inderdaad langdurige klachten heeft. We weten uit ander onderzoek dat soms gaat om concentratieproblemen, om hoofdpijn, moeheid, spierzwakte. Dus we zijn heel benieuwd of we hetzelfde zullen gaan vinden op Bonaire. En qua betreft deze onderzoek, is het nu tot hier dat het blijft of komen er nog meer onderzoeken? Ja, vooralsnog doen we eerst dit. Als het onderzoek nou in de toekomst nog een keer herhaald moet worden, bijvoorbeeld over een half jaar, want nieuwe varianten kunnen ook maken dat er weer ander type klachten worden gepresenteerd, dan kunnen we het te zijner tijd ook herhalen. Laatste